Het is 4 uur, dit is het Fries Kanijs in het kwart. Goeiemiddag. Burgemeester Adema van Acht-Karspelen maakt het een bod zwargen over het alcoholmisbruik door jongeren in de regio. Hij roept ouders op om minder laks om te gaan met haar band die dronken thuiskomen. Drankenbroek Jets bij Noord-Eerst-Friesland, zal ik het. De politie weet er alles van, maar bij een protte verkeers- en geweldsdelicten is er alcohol in het spul. Burgemeester Adema vindt dat ouders te makkelijk door voor haar band die te volle drinken. Misschien ik dat altijd weten dat het ben drankbroekt. Ik dat altijd weten hoe het uitwerkt. Als er ben jongens op stap binnen. En ik zou graag willen dat de ouders zich bewust binnen van die effecten. En dat ik met de ben op praten hier. Er wordt in de regio al een soort dienen om preventie. Op scholen en in sportkantines wordt voorlichting doen door de gevaren van drank. Ouders van drinkende mensen zullen daar meer bij belutsen worden matten. Zo vindt Adema. Er komt een onderzoek naar de toekomst van ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum. Intussen bleef de afdeling cardiologie van de Sionsberg op een langer dicht. En dat is een gevolg van de reorganisatie van de zorg in Noord-Eerst-Friesland. Onder leiding van zorgverzekeraar de Friesland wordt onderzocht hokkerzorg door hokkerziekenhuis BNWurmat. Het wordt nu onderdeel van het onderzoek. Dus wij hebben besloten in overleg met de Friesland Zorgverzekeraar en ook met de inspectie om te kijken van waar moet nu welke zorg geleverd worden. Wat zou een afdeling cardiologie in de Sionsberg dan aan zorg moeten leveren. En als we daar een antwoord op hebben, dan wordt er besloten om weer open te gaan. De afdeling werd begin augustus sletten door de inspectie voor de volkszoens. En dit jaar wordt er op Vlieland een 2-daags popfestival georganiseerd. Het gaat om een winterse variant van het succesvolle Into the Great Wide Open Festival dat in september gehouden wordt. Voor Into the New Year staat het festival komt te hieten binnen 400 kaarten beschikbaar. Er zijn optredens in de Bolder, op camping Stortemelk en in het Tjerkje van Vlieland. Artiesten die spelen binnen bands als Mos en Lola Kite. Er binnen DCS maar elkaar 27 boetes uitdeeld om boeren en leenbedrijven. Van 9 september rond de mei 17 oktober werd de extra scherp gecontroleerd door de politie. De meeste boetes werden verzaken naar stikkende verlichting. Het delen van landbouwmachines 4 uitstekken en moet er verplicht een reflecterend boert op zitten. En in een aantal gevallen wie dat net zo. De politie heeft maar elkaar 170 trekkers en machines gecontroleerd. Het Eet- en Weethuis van het Fries Natuurmuseum in Ljouwert had in 2 weken tijd haast 16.000 bezoekers lussen. Dat is een record. Net eerder lutst het museum in 2 weken tijd zo volle publiek. Het Eet- en Weethuis is betocht om vooral mensen te laten hoe nieuwsgierig eten eens is. Ze kunnen zelfs graanmjellen en pannenkoeken bakken en proefjes doen. Er komt deze winter toch geen ijsbaan onder de Ljouwerter Oudehouden. Het winterfestival gaat definitief net terug. Zo'n 50.000 bezoekers rieden verliezen hier nog haar rondje op de ijsbaan onder de Oudehout. Deze winter bleef het plein likwijls leeg. De organisatie kan het winterfestival financieel net rondkrijgen. Na het het Ljouwerter ondernemersfonds LOF al aanjekken, willen nou ook ondernemers in het centrum van de Frieske Haatstad net meer mooi betalen en loeken een jeddere tassissing van €10.000 verom. Vanwege een persoonlijk conflict tussen de bestuursleden. Waarbij een lid van onze raad van advies en een binnenstadsondernemer fysiek mishandelen binnen. Waarbij ik een lid van het bestuur van het LOF per sms bedreigd is. En dat binnen voor u geen voorbeelden van een goede gearwerking. Dat betekent voor u dat het geld net komt. In het tjerkje van Kimswerd is bij restauratiewerkzaamheden een bijzondere oude grijfsteen gevonden. De steen komt uit de 15e eeuw. De steen jet bij het graaf van een zekere pastoor Johannes. In Kimswerd is men uit de schroeven van de dienst om deze pastoor een tijdgenoot west had van Pier Donia, die vanzelfs beter bekend is onder de naam Krutte Pier. Nou, dat is een krijgt u tijd van Pier. Nou, dat is voor Kimswerd. Nou, daar is Kimswerd beroemd geworden en berucht. Het is net te beschrijven hoe goed het altijd is voor het dorp straks. Het is de bedoeling dat de monumentale steen opknapt wordt en een plakje krijgt in het koor van de Laurentiuskerken. Het waren er nog. Joen en vannacht is het droeg, de opklarings en het wordt een gratis te zien. Morgen eerst zinnen, lettermiddags neemt de bevolking ta. Het wordt 15, 16 graden en er stiet een matige en vrij krachtige zuidwestenwind. En dat zag via deze kwartierjoert dadelijk heer en boppenslag. En ik meld me maar meer Friesnijs, om 6 uur.